Dit programma wordt mij mogelijk maken door de Friesland, Koninklijke Damstra Installatiegroep en Haima Hielkema. Zoend het jaar 2000 wordt er om de fjouwer houden de Slachtenmarathon. 42 kilometer kuieri of draven over die historische slachteriek van Jesterbierum naar Raad. Fjouwerlien, zo het wijzen, maar ja, corona maakt dat doe onmogelijk. En dus wie het alweer 8 jaar dat de laatste editie houden waren. Maar juster, wie het lang omlet was er 4. En het waren weer één grut sportief, cultureel, feestelijk. En ik wil een beetje wierd barren. De gezellige borden van Raad, mooi achter mij de Laurentineskerken, dat is het smoeke plak dat de kuien dus oer de finish komen van de Slachtenmarathon. En weet je het nog, het wie in het jaar 2000, maar die hele grutte Friese reunie, dat de Slachtenmarathon voor het eerst houden waren. Intussen ben we daar aan de 6e editie. En ik dit keer weer een hele marathon en voor het eerst een hele marathon. Wij richten ons van nou op die enorme prestatie van 42 kilometer lang draven. Maar de start in Jesterbierum. We binnen los en dus de eerste meters van deze 6e editie van de Slachtenmarathon. Dat is een feit. Nou, we wisten van tevoren dat er 2 favorieten waren zoen. Geert Jorritsma en Ties de Jong. En wat denk je? We binnen maar correct onderwijs. En ze hebben nu al een vastsprong van lieke nog nou, 1,60 meter 70. Er had een versnelling geweest, een behoorlijke versnelling van Geert Jorritsma. Op een kilometer of zo'n had hij nou een vastsprong van, nou wat zal het wezen, 80, 90 meter op Ties de Jong. Ties de Jong kan het tempo dus net bij horen. Ja, die komt er nou hoor. Ja, die gaat naar Haasta en dan maar Ties de Jong verwacht je. Och, ja, hij snapt het echt net. Ja, dan wordt die echt te storen op Geert Jorritsma alleen maar grutter. En dit wordt nog een hele tour. En die achtervolgers, ja, die hebben we nou. Ties de Jong ook weer in het zicht. Maar wat is dit een domper? Want je zit er wel redelijk in het tempo. Je rijdt keurig op het 2e plak. En dan moet je in één keer inhoren voor een trui. We rijden op dit stuit achter de 2e vrouw. En ja, dat is mooi, want dat is Hinke Skokker uit Jestemarre. Zij rijdt nou achter Mireille Baart. En dat is dan de eerste vrouw, Mireille Baart. Zij komt trouwens net uit Friesland, komt uit Wageningen. Nog 5 kilometer te gaan hier en ja, je zag het ik wel om al die deelnemers die het mooi dienen hebben om mooi doggen om de hele marathon. Werkelijk het snot van de eigen. Ze kennen haast net meer krampverschijnselen. En dan komt er in één keer Geert Jorritsma aan, maar de witte pet op. Als een antilope slingert hij werkelijk terug het Frieske aan. Hij komt nou aan zijn raad binnen. Dan zitten we erop, hè. Dan zit het erop. 42 kilometer en 194 meter. En daar krijgt hij het applaus en daar komt Jorritsma aan. In een fantastische cadans onder rug nummer 1. En hij pakt hem en hij spuit. Hij gaat door zijn nek om het maar even heel plat te zeggen. Hij heeft werkelijk alles doen. Oh. Ties de Jong hebben echt binnen de nummer 2. Hartelijk gefeliciteerd. Dankjewel. Man. Hij heeft alles doen. Ja, zeker. Ik kwam best wel snel op kop te lopen. Dat was eigenlijk niet mijn plan. Die is gauw voort, hè? Ja, dat was eigenlijk niet eens de bedoeling. Ik wilde eigenlijk tot het einde afwachten.
De laatste kilometers wel wat veel verloren. Ja, als je als een komeet bent, doe je eerst er de knibbels en alles kan eruit. Letterlijk. Ja, letterlijk ja. Mireille Baart, ze doet het uitstekend. Jij hebt een behoorlijke vastsprong op Hinke Skokker. Dus ze weet ik wel dat ze de eerste vrouw wilde zien van deze slachtenmarathon. Zij komt binnen in het persoonlijke recordtijd. Mireille Baart, zij wint. Oh, wat een mooie race. Ik heb veel op de Slachterdiek getraind. En ik wilde daar lopen. Dus ja, het was prachtig. Geert Jorritsma uitsnits dus en Mireille Baart op dat erepodium hier in Raad. Maar doet zij hier aankwam, was voor een soort de dag nog beginnen. Want jonken die 3000 mensen die de marathon draven, de hele of de hele, wien er nog 10.000 mensen. Net dravend, maar kuierend. En dat kuieren, dat begon vanzelfs in Jesterbjerm. Maar dan is het wel eerst naar Raad, auto parkeren, hier in de bus stappen en dan beginnen. Zo'n 90 bussen zullen de deelnemers hier van Raad naar Jesterbjerm brengen. En ik moet zeggen, ik heb hier wel eens vaker staan op dit tijdstip, dat het al hier tamelijk soepeltjes verrint. De start van de eerste groep wordt dien met Erik Vloeimans. Nou, de start is daar. Ben je er wat klaar voor? Ik ben er klaar voor. Ja? Ja, en het waar. Het ruimpak hoor. Ja, ik ben er helemaal klaar voor. En daar gong ze 42 kilometer lang over die Slachterdiek. Dat lint van oude middeleeuwse sediekjes dat zo'n 100 jaar ontstingen is. Van Jesterbjerm af bij Jelbeemdel naar Sopsum en Achlem. Bij het Tjomdel naar het zuiden, naar Cubaat en Wommels. En dan verder naar dwarpen als Hidaat, Rehoes en Bozem. En daarbij meer naar het eerste, naar Jesterbjerm en uiteindelijk naar Raad. Laten we maar eens zien hoe dat stik op de noordelijke route juster verroen. Nou, hoe gaat het? Ja, best. Ja, heerlijk. Mooi skiën en straks weer wat, wat mooi waar en wat wind. Dan komt het helemaal goed. Ja, die Rijn, daar ben je er vrolijk van, hè? Nee, want ik krijg even de gemiddelde die hier naar 10 mm van een mond. Dus ik bedoel, er is alweer een mooie flut van. En ze zijn er niet blij mee, maar ik denk dat het hier zo langzamerhand weer blij mee wat waar is. Als het bruinen wordt, dan wint we er gauw van over. Maar het namelijk een half wetter vol net bruinen gaat. Mevrouw, u heeft wel een heel bijzonder been. Ja, klopt. En toch de slag te lopen. Ja, zeker. Ja, maar wat heeft u? Kunt u het uitleggen? Dit is een computergestuurde knie. Ja. Dus die doet alles wat ik zeg. Die doet alles wat u zegt? Ja, dus dat is een knie die voor mij werkt. Als ik ga lopen, of ik moet een brugje op, of ik moet een hellinkje af, dan geef ik dat door en dan doet hij dat voor mij. En hoe geeft u dat door dan? Door te drukken, door energie in die knie te steken. Je moet echt op die knie gaan lopen. Dat is het moeilijkste, want je voelt hem niet, hè? Nee. Dus je voelt helemaal niks. Dus dat moet je eerst wennen. En als je dat een beetje in je hoofd door hebt en je begrijpt wat je moet doen, dan kun je na 3 jaar zeggen van ik kan lopen. Er waren een aantal mensen die dachten van wist wat, je zou hem eerst draven kennen, dan maar vervoer waarom naar de Sediek en dan datzelfde evenement nog een keer beleven, maar dan als kuier. Dat soort mensen, ze schijnen er echt te wezen. Steen ze bij die, Simone Scheffer? Dit is Bob van der Weg. Jesper de Groot. Gerwin de Groot. Richard Lijmstra. Paul Keizer. Ik neem ze de mannen van staal. Ja. Dus Marie een vraag te stellen. Waarom? Omdat het kan, denk ik. En het draven, hoe ging het? Ja, ik best. De laatste kilometer zijn op karakter. Maar op zich voelt het me net al. Ja, wij
toch niet, maar we gingen gewoon even uitrennen. Maar we zijn vaak zo stief als je nog erin. Dus van, nou, dan doen we gewoon uitrennen en dan een stuk beter. Nou ja, en mooi dit waar, dan kun je wel 2 keer wand hoor. In hoeveel uren heb je hem draaft? 3,5. Ja. 3, 2, 1, go! Yeah! Ik moet de mensen hier een beetje welkom geven voor de oase van Hitsem. En wat maakt de oase van Hitsem zo uniek? Ja, daar ben je vroeger een appelhof en daar ben ik de baas van. Je stieren in de regen voor het toilet? Nou, dat denk ik wel, ja. Dat geven we voor u. Of stieren we hier wel. Even naar het huisje. Ja, toch? Dan mag ik het niet. Ja, dat is een bandonderwijs. Nou goed, dat hebben wij Geert. Inraad, de allereerste kuier er al hoe de finish komt. En hij stelt zich nu aan u voor. Dit is Jan Willem Prins uit Aardwaard. Jan Willem Prins uit Aardwaard. Ja. Nou, wat hast jou genoten, jongen, van deze tocht? Prachtig mooi. Hij is toch een dik jongeman. Ja, joh, ja, wel. Kom op, jongens, zeg het er is juist niks. Ja, maar ze stieren net al je kleren, nee. Onderwijs, nu weer dat maar. Gek, hè? Ja, nu weer dat. Elke keer krijgt zo'n blokje, maar deze is nummer. Er zit een nummer 1 op en daar is maar 1 van. En die is voor jou. En, dat is toch mooi. Dat je daar een mooie ondertekening aan hebt. Dus, dankjewel. Blokweenschaat. Dankjewel daarvoor. Mevrouw? Ja? We zitten hier in Waar en Wien. Ja, maar dan kijk ik het beste zien. Oh, zo. Maar ben je net een beetje wierdreind? Ja, jou ook niks om. Nee? Nee. Ik vind het heel flink van de mensen die mij doen. Vind ik heel flink. Dus de laatste etappe, heeft u er nog wat zin in? Ja, ik heb er echt zin in. We samen met de vrienden, hartstikke leuk om te doen. Hoe kennen jullie elkaar eigenlijk? Via Tinder. Tinder? Alle 3? Nou, succesverhalen op Tinder, succesverhalen in de marathon. Albert, jij bent hè? Hoi, ik zou even speciaal hoi zeggen. Hoi. Nou, misschien hebben we Tinder net hier eens nodig. Ze komen die Sarine Jermen van. Nog eentje. Hoi man, tot straks. Ik zit heel best. Onder, tot je nog. Kijk, hij komt erom, hè? Jouw zoon komt erom. Nou, ze hebben er al je zin in, hebben mij. Voor u zit het hier nou op. Wij hebben hier de hele dag al west. Wij zullen eerst lekker warme kleren ontloeken. Maar tot hier over en uit voor die wommels. Ik weet het nog goed, 18 Lien. Heb hem zelfs roem de slachten. En toen wie het prachtig waar trouwens. Hielendal zelfs verschillend, maar mobiel als camera. En dit hier wie het collega Jantine Stoffers van Omroep Friesland die de uitdaging hier. En zij starten met haar vriend almaas heel betiet in de allereerste groep. Ja, daar is ze. Hey, Jantine Stoffers. Nou, de camera mooi, Jantine. Zeker, ja. Wauw. Op de selfie-stick en Ja. op het borst. Hoe stiest ervoor? Nou, wel goed. Ja, het gaat wel mooi. Ja, we hebben goed geslipt. Goed traind. Alles is clear. Het is droog. Ja. Dus ik heb er een heel soort zin in. Er is het al innig? Nee, ik ren met mijn vriend. Die rent, dan krijgen wij wat achter. Die Ren nou al achter. Ja. Maar die helpt maar wel weer in, hè? Ja? Ja. Alle mensen ken ik voor u. Hier het verkeer wat inhouden. We beginnen wel wat naar de donkere wolkjes staan. Maar de fleur zit er hier nog goed in. Hi! Ja, ga ze nog een beetje vol met de Rijn? Ja, nou ja, het is poncho om, poncho uit. Paraplu op, paraplu aan. Het gaat heen en weer, maar het gaat nog hartstikke mooi. Dus je is nog aardig droeg uit, hè? Ja, ik heb een paraplu op. Ik zit bij de eerste EHBO-pas die ik Tjenka aan ben. We zijn bij Hitsem en ik heb al wel wat beginnende bleren aan de onderkant van mijn voet. Dus dat is een wat minder. Ja, we zijn tussen weer aan het rennen. Het is koud. Het waait hartstikke hard, maar de voeten zijn intaped. Dus we gaan voor goede moed weer verder. Het is hier en al drekbende hier, geiers en alles is wierd. Ja, we zijn correct achter inderdaad voorbij. Qua conditie gaat het wel aardig. Ik ben al lang blij dat het weer droeg is. Maar ik moet zeggen, ik hoop dat de eerste 12 kilometer toch iets makkelijker ging. En mijn compagnon, nou, die gaat prima volgens mij. Hij heeft wat weer te sokken, maar voor de rest... Het sokt wat zo, maar voor de rest gaat het wel aardig. Ja, die heeft nooit ergens last van, dus dat is van mij altijd wat jammer. Ja, je kinderen, ik heb wel niks, maar wat nou schiet het Cincy weg.
Dus ja, op z'n krijgt wel even wat genieten van de lietse dingetjes. Maar krijgt van Cubaat, nou krijgt door de 20 kilometer, dacht ik even, het is even kleden. Sfeer. Ja, het is vooral die raan. Je wilde er net heel die toe beginnen, maar het is toch wel, het houdt je wel heel bot in. Wij kwamen hier aan en ik denk, dit gaat nog wel aardig, maar echt 100 meter van de tent, echt een stortbui. En dat is wel een beetje de teneur van de hele dag. En nou steen je lekker warm, een beetje droeg en dan zoek naar boeten en denk ik, het begint daar zijn wetter aan. Nou, poncho maar weer aan en dan maar weer eruit. Ja, misschien poncho is al stikken, daar is niks meer van hoor. En die van mij, nou ja, ik weet net wat het is, maar het is geen poncho meer. Ja, we staan nu op het punt om Reehuis in te Rinhuis. En sorry, mijn hersenen worden op een gegeven moment ik wat wurg, want het lichaam wat wurg wordt. Dus je kan net altijd meer even goed uit de budden komen. Nog 10 kilometer in ieder geval, dan ben we er. En hier staan Hoyt en Mem en Paak en Beppe, die staan hier even aan de kant van de dik. Dus die kunnen dus even wat extra support. Ja. En het liep wel lekker, want die laatste paar kilometer hiek ik zoiets van, ik vind het wel lekker om nou even te zitten, even die voeten omheen. Dat is dus de man met de hammertjink aan. Ja, zeker. Ja, en al heel betiet. Dat had ik net verwacht. Ik denk, dat zou ergens naar de 30 kilometer wel wezen. Het is vooral een soort stem in die hollen die zo waarom dost dit. En wat denk je nou leuk om? De hele dag door de rang rennen en die poncho om, poncho uit. Ik heb zo'n ik pak een poncho net weer. Dat is wat het is. Verschrikkelijk. Het is echt gewoon oren waar je komt maar rond. Ja, maar Geertje, ze krijgt heel stoer jongen dat ik de poncho net met ons was hoor. Nou, daar krijg je heel weer stik ongeveer wel spijt van. Maar ik denk, nou, ik wil ook wel meer wut. Ja. Maar kleren, dan ben je er wel helemaal klaar met het waar op een gegeven moment. Ja, we zijn er echt haast. We rennen nu richting de rotonde en ik geloof dat we dan nog rechtsmaten. Nou, dan is het nog een paar 100 meter en dan ben we er. We willen nu nog even fashion van een lekker stukje muziek. Dus even zien. Ja, er wordt applaudisseerd. De laatste meters. Hoi! Oh, wat heerlijk. Hoe gaat het? Oh, ja, goed. Ja, nou wel weer. Ik dacht vanmorgen even, Ja, ik hield het echt wel heel zwier en ik ben echt wel helemaal kapot. Maar ik ben zo blij dat ik er ben. Ja, nou is echt even dat euforische gevoel. Dus door de finish komt naar de wist hoe het wie 18 lijn. Ja. Yes! Yes! Nou is het maar. Ja, nou ja, ik moet zeggen dat op zich nou wel goed gaat. Ik heb een dipje tussen de eerste littens, maar hij hartstikke gerust. Het gaat heel goed in. Wat is nou het eerste wat je moet wandelen? Nou, ik denk dat het heel graag wat bier was. Ik heb een koud pilsje nou, ja. Ja? Donut, die laat ik het tijd net doen. Nee, maar een lekkere pizza of zo, die zit er zeker wel in. Ja, ik vond dat ze toch nog vrij fris over de finish kwamen. Ja, Jantine Stoffers om goed jelve zuiden. Ze had het dreig aan onderwijs, maar ze had het hellen. Meesten konden finishen en goed jelve alven hinnen. En gewoon hier in die tijd ik zeker wel nedig. En dat komt misschien ik wel terug het minder waar. Dan nemen meesten even meer tijd om onderwijs te zitten. Moedig iedereen aan. Ja. Nou, dan wil ik wel eens weten hoe dat gaat. Als je mensen aanmoedigt, hoe doe je dat dan? Hoe dat dan? Gewoon, ja. Dan kom maar zo. Ja. Hey! We hebben eerst draaf en nu hebben we hem even lekker uitroen. Jo, kun je indenken dat wij denken, die mensen zijn gek of net? Ja, dat kan ik me wel indenken. Dat denk ik zelf ook wel een beetje, hè, ondertussen. Maar nou, wien je hem toch ik maar die vieven. We hebben de oren. Die rennen nog een beetje achteruit, die komen de zaal aan. Maar die hel je het ook wel. Daar ging ik al van uit. Ik ben Tirsa en ik ben 18 jaar oud. Tirsa van 18 jaar oud, die rent met haar huid mem en haar zusje van... Tratje. En dat is? Janna. Vertel me nou eens, Tirsa, waarom dost je dit? Omdat het gewoon gezellig is en het is wel leuk om even met z'n vieren samen te rennen. We hebben het wat zwaarder dan de andere drie. Want die ging echt als een speer. Maar wij houden het ook wel redelijk vol samen. Nu merk je pas hoe lang een marathon eigenlijk is. Als je gewoon aan het hardlopen bent, is hij zo voorbij. Maar 42 kilometer wandelen is wel lang.
Lang, echt lang. En er is heel veel respect voor al die mensen die hier ook bezig zijn. Dat is echt knap. Ik had 2 keer de 4 dagen van Nijmegen rond. En de 4 keer 40 kilometer, maar zo weer heb ik het nog nooit rond. Het was een uiterlijk uitdagende, zware slachtenmarathon qua waar. Maar het was een enorme slaggenmarathon qua het lood wat de mensen jaren leerden. Jeetje, wat roen het mooi, wat wie het geweldig, wat had de dwarpen warberwest, wat hadden we onderwijs en protten beleven. Ja, en ik denk dat het verhaal van deze slachtenmarathon is. Ja, en echt de laatste kuier. Merkens uit Damwoord. Hij krijgt het blokje uit handen van de commissaris. Ja, wat mooi. Ja, ik ga alles het joggenboek van Sinterklaas lezen. Ik ga voor jou het blokje. Geweldig, je bent de allerlaatste. Wat geweldig. Hoe is het met jou? Nou, ik wel. Ja, gaat wel aardig? Ja, zo heb ik in beurs even speren wat laten maken. Ja. Dat is wel zwier door de motor heen. De organisatie het bij het begin van deze tocht wel even twijfel hadden altijd nog wel libjes die slachtenmarathon. Nou, als we sjurren naar hoe de dag vroeg is, dan kunnen we hier maar één ding concluderen. En dat is dat de slachtenmarathon springlevend is. Op naar de volgende editie, 2028. Bedankt voor het zien en nog een hele noffelijke jongen. Dit programma wordt mij mogelijk maken door de Friesland, Koninklijke Damstra Installatiegroep en Haima Hielkema.